kom hier al 20 jaar. Ik rijd af hier in Houthalen-Helchten eigenlijk. Ik kom van Hasselt, Kuringen. En ik moet dan gewoon de baan tot hier nemen. Dus een groot stuk is dan niet 's morgens en 's avonds. Sowieso veel te druk. Ik heb er dan nog weinig last van. Ik steek hierover aan, ik weet niet hoe die straat hier heet. Dan moet ik oversteken. De lichten zijn, als het heel druk is, zo afgesteld dat, dat het verkeer zeg maar, op de Noord-Zuid langer tijd heeft om te rijden en de zijstraten eigenlijk tamelijk kort, terwijl daar eigenlijk ook altijd nogal veel volk staat. Ja. Dan rijden er dan 2, 3 door het rood, ondertussen is het groen voor degenen die de Noord-Zuid aan willen vertrekken, dus je moet daar tussenin nog snel proberen dan daar tussenover te geraken. Allee, het is een complete catastrofe. Het is een noodzakelijke verbinding, denk ik, voor de mensen van hier. Dus ontsluiting, zoals ze dat noemen. Ik denk niet dat er velen zijn die de keuze hebben. Een beetje een Belgisch probleem. Als ik zie naar mezelf, een openbaar vervoer naar hier, dat is er eigenlijk niet van waar ik woon. En ik denk dat dat voor de meesten wel geldt. Dat er geen alternatieven zijn. Dan rond Houthalen en zo ook. Er zijn er heel wat dorpskernen enzovoort. Dus mensen die zouden beter af zijn, moesten ze die Noord-Zuid niet moeten oversteken telkens. Dus, de aanpassingen aan de baan hebben heel even iets een klein beetje opgelost. Een beetje die voorsorteerstrook die verlengd is. Veel meer is er daar niet gebeurd de laatste jaren, zover ik weet. Of zover ik me herinner. Maar dat is ook maar tijdelijk geweest, want het is altijd maar drukker geworden. Dus. Ze discussiëren daar al 34 jaar over, denk ik, of zo. Dus of dat nu omleidingsweg of de ronde door is of zo, dat is niet aan mij om te beslissen, want ik ken niet genoeg van de mogelijkheden, de kosten enzovoort. Maar hoe dan ook, de Noord-Zuid moet doorgetrokken, punt.